Ik ben Max Schoo en ik ben hier 32 jaar geleden begonnen als fysiotherapeut. Een half jaar geleden ben ik benaderd door het Gezonde Net, dat er een demonstratie werd gegeven door het HPP. En die hebben toen voor een man of 10 praktijkhouders deze methode uitgelegd en gedemonstreerd. En toen ging bij mij al een beetje de link van, misschien kan ik dat wel in combinatie met acupunctuur gebruiken. Maar inmiddels zijn we al zover dat we het eigenlijk voor heel veel patiënten aanwenden. De aandoeningen die we eigenlijk nu momenteel op het ambulatiebed leggen, zijn voornamelijk eigenlijk toch wel chronische patiënten. Mensen die echt chronische pijn hebben, slecht vooruit kunnen en die hebben hier enorm veel verlichting van. Zodra ze erop hebben gelegen, dan zijn ze gewoon met iets beter energie, of met meer energie en met minder pijn, in staat om de algemene dagelijkse bewegingen en functionele bewegingen beter te kunnen volbrengen. Ik heb mensen die ik eigenlijk al heel lang met fysiotherapie, chronische patiënten met fysiotherapie, in behandeling had. Ja, waar ik zeg maar onderhoudstherapie deed. Hè. Ik hield ze een beetje op de been en weet ik wel allemaal van die dingen. Maar die konden nou ineens gewoon en beter lopen en rechterop staan en ze hadden meer energie. Dus dat vond ik echt heel, heel erg opmerkelijk. Ik zou deze ambulatietherapie echt aanbevelen aan mensen met chronische klachten. En die vinden hier heel snel en makkelijk verlichting van. Als ze het tenminste regelmatig en dagelijks misschien gebruiken, dan kunnen die hier heel veel baat bij hebben. Een beetje verlichting, een beetje pijnvermindering, dan wordt hun kwaliteit van leven gewoon geweldig goed. Beter.